No outro dia, quando nós estamos em visita real Ribanos Isla e mais de pareja que apenas está marinado over. Aí passar no momento que o rei Willem Alexander e reina Máxima visita nos isla, grupo grande de gente atrás junto para e visita aqui no Oblidável Panam. Cobrador e ministro presidente honra cada dinam com medalha como recuerdo. Grupo de polícia, militar, bailarín, cantante, deportista y todo otro que de una forma u otra aportar en visita real, ha recibido un reconocimiento especial. En er is geen betere manier om uiting te geven aan die liefde, aan die gedeelde waarden die we hebben om een betere toekomst te creëren voor iedereen op het Koninkrijk, door onze mensen in muziek, in sport, in wetenschap, in cultuur, onze mensen de boodschap te laten overbrengen door met samen tijdens zo'n bezoek de gevoelens van onze eigen waarden, maar ook tegelijk onze gevoelens van samenhorigheid te uiten. We zijn daarom ook bijzonder trots dat wij vandaag al deze mensen die de boodschap weer hebben overgebracht, en deze keer aan koning Willem-Alexander en koningin Maxima, dat Aruba een bijzondere plek is in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Een eiland met verscheidenheid, maar een eiland met een hele duidelijke missie en visie. Hecho taco en relación de Aruba con Holanda data voor die hoop jaar atrás, pero estaba de reina Wilhelmina, qua inicia expresión a un público de admiración y sostén para Aruba. Sindsdien zijn de banden tussen het Caribisch deel van het Koninkrijk en Nederland constant getest, onder moeilijke omstandigheden ook weer vernieuwd en weer nieuwe gestalte gekregen. Het is het Koninklijk Huis die toch elke keer boven de politiek, boven de verschillen van de dag, het band en de relatie een bijzondere dimensie geeft. Een dimensie van naaste liefde. Een dimensie van solidariteit en barmhartigheid. Waar men soms in de politiek deze belangrijke menselijke elementen en heel belangrijke waarden soms vergeet. Hier en in andere delen van het Koninkrijk hebben wij altijd bij het Koninklijk Huis kunnen constateren dat die waarden diep zijn. Dat die waarden boven alle andere gevoelens van verschillen in huidskleur, in geloofsovertuiging, in afkomst, boven al deze verschillen overstijgt en ons samenbrengt als één familie, als één gemeenschap en als één koninkrijk. Para gobierno, el sostén y tour que trae de comisión de visita real, así que pareja real que ahora encabezar reino holandés, a queda más encantada ainda con nos isla. Reino holandês portava na guerra. Reino holandês portava dividi. Reino holandês portava tem su momento nan difícil en trascendencia de historia. Pero por el suelo nan aquí sempre sale un señal de solidariedad. Chiquito nos porta, pero nos contribución, nos aporte a crear un reino holandés que tiene base, que tiene raíz, que tiene fundamento y que tiene una fundación jamás por Wardenenga y Aruba, lo que da pone su stempel a un reino con visión, un reino que también mire valor de una cooperación a base de respeto mutuo y de orgullo grande del pueblo de Aruba. Amita Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Turisnanco recibiu reconhecimento que é mais contento e orgulhoso de medalha aqui relacionado com a visita real de rei Willem Alexander e reina Máxima na qualidade de cabeça de monarquia holandesa.